Waar is de wol? Het is lente, het is lente, neuriet Kwebbel. Kwebbel zit buiten in de tuin. Ze breidt een prachtige trui in alle kleuren van de regenboog. Oeps! Plots vliegt de muts bijna van haar hoofd. Kwebbel de kweb, sakkert Kwebbel. Ze kijkt in de lucht en naar de bomen. Die waaien fel met hun takken heen en weer. Wat waait het hard vandaag? Kwebbel zet haar muts weer recht op haar hoofd en kijkt in het mandje met wol. Nu wil ik breien met blauw, knikt ze blij. Maar waar is de bol met blauwe wol? Die ligt vast nog binnen. Kwebbel staat op en gaat binnen in haar paddenstoel. Ze neemt de blauwe wol in de lade van haar kast. Wanneer ze terug buiten komt, vliegen haar mutspunten in de lucht. Kwebbel de kweb, wat nu? Haar mandje met wol ligt ondersteboven op de grond. Waait het dan zo hard? Kwebbel raapt de bolletjes wol op en legt ze terug in het mandje. Geel, groen, paars, rood. Maar waar is oranje? Kwebbel zucht en kijkt rond. Waar rolde die oranje bol nu heen? Ligt hij onder haar stoel? Nee hoor, nergens een bol oranje wol te zien. Vreemd, denkt Kwebbel. Ze begint opnieuw te breien, maar krijgt dan dorst. Tijd voor een glaasje plopmelk, knikt ze. Als ze even later met de melk terug buiten komt, gilt ze luid. Kwebbel de kweb! Uit het mandje zijn alweer bolletjes wol verdwenen. Waar is de rode wol en waar is de groene? Kwebbel krijgt het een beetje benauwd. Zit er een dief in het kabouterbos? Plots heeft ze een idee. Ze rent haar paddenstoel in en verstopt zich achter de deur. Hopla, daar gaan haar mutspunten weer in de lucht, want daar is de dief. Die gemeenerik, het is een spinnetje. Het spinnetje steelt nu de paarse wol. Kwebbel holt boos naar buiten. Hela, geef dat terug, briest ze. Dat is van mij. Maar het spinnetje trippelt bliksemsnel met de wol weg en klautert met haar vinnige pootjes in een boom. Maar wat hangt daar tussen de takken? Oh, wat mooi, zucht Kwebbel. Tussen de takken van de boom heeft het spinnetje een mooi, kleurrijk web gesponnen van wol. De wol van Kwebbel. Kijk, iets hogerop hangt het oude web van het spinnetje. Dat is helemaal stuk. Stuk gewaaid door de wind. Kwebbel snapt het. Een web van wol is veel steviger. Daarom ging het spinnetje er met al die bollen vandoor. Kwebbel glimlacht. Ze vindt het niet erg. Want is een web in alle kleuren van de regenboog niet mooi? Het lijkt wel of de boom versierd is. Kwebbel zet haar mandje met de overige bolletjes wol vlak bij de boom. Neem alles maar, spinnetje. Ik vind jouw web prachtig. En die trui dan? Kwebbel haalt haar schouders op. Ik brei in de winter wel een trui. Bedankt voor het luisteren en heel graag tot de volgende keer. Dag!